Afgelopen donderdag stond het parcours van Raceway Venray helemaal in het teken van auto's, kinderen, maar vooral ook heel veel plezier. Wij zijn een stichting die wensritten vervullen voor mensen die ernstig ziek zijn. Dus als een gezin een ernstig ziek kindje hebt, bijvoorbeeld die lijdt aan kanker en die is helemaal autofan, dan kunnen ze ons als stichting opbellen. Ja, we hebben een samenwerking met Vereniging Kinderkanker Nederland. En daaruit kregen we ook wel een beetje de vraag van, ja, het zou ook wel leuk zijn om een wat groter evenement te organiseren. Dus voor meerdere gezinnen. En waarom? Omdat ze vinden herkenning bij elkaar, de gezinnen. Je ziet best wel vaak dat toch wel de mensen eenzaam zijn waar iemand ernstig ziek is. Want ja, de wereld staat letterlijk stil voor hun. En waar ze verbinding mee hebben is dan met andere gezinnen die ook waar iemand kanker heeft. En je merkt gewoon dat ze even toe zijn aan iets anders. Niet aan het ziekenhuis denken, gewoon even iets moois. Maar ook voor het hele gezin. Want broertjes en zusjes die kunnen het ook heel zwaar hebben. Want ja, de aandacht gaat toch veel naar zieke kind. En op deze dag ja, kan iedereen volop genieten. Ruim een jaar geleden is bij Dorian nierkanker geconstateerd. Ja, dan kom je in een achtbaan, dat is niet te beschrijven. Ja, en dan probeer je natuurlijk, je bent aan het overleven. Daar moet je doorheen. En gelukkig is hij nu klaar met behandelen. En zit hij in een traject waarin er controles plaatsvinden. Ja, dan is het wel heel tof dat dit soort dingen weer kunnen. Want dat is een jaar lang het gewoon echt niet mogelijk geweest. Dus ja. En op een schaal van 1 tot 10, hoe blij ben jij nu? 8,5. En ga je er nog een 10 maken? Ga je nog een rondje? Ga proberen. Wat voor auto zien we hier? We zien hier een 812 Competizione. Dit is wel een van mijn lievelingsauto's. Het valt onder de hypercar categorie. Dat betekent dat die heel duur is vooral. Sneller. En dat zijn eigenlijk gewoon dat soort van de hoogste klasse die er is in de autowereld. Ja, en dit is gewoon zo mooi, ja. Want wat is de prijs? Ja, boven de 1 miljoen en richting de 2 miljoen. We staan hier bij jouw auto en dat is een hele bijzondere, geloof ik. Zeker, dit is de Aston Martin Safety Car. Gebruikt bij de Formule 1. Ik wilde wel iets doen met zieke kindjes en de auto. Maar ik heb altijd een beetje getwijfeld omdat het heel emotioneel is. Maar ja, toen kwam Quinn en die zei van, nou pap, volgens mij moeten we het gewoon wel doen. Want we bezorgen die kinderen een hele mooie dag.